Deze webinar over vrije tijd is de eerste, laten we zeggen, in een reeks van een aantal events die we organiseren deze maand en volgende maand rond vrije tijd en vrije tijdsparticipatie. Want het thema van onze jaarlijkse prijs Armoede uitsluiten is ontspannen is een basisrecht. Dus de laureate die de prijs Armoede uitsluiten zal ontvangen dit jaar, op 9 juni is dat in de KVS. Jullie kunnen trouwens jullie daar nog altijd voor inschrijven voor dat event. Dat is op voormiddag. Daar zal minister Dalle de prijs uitreiken aan de laureaat dit jaar met als thema dus ontspannen is een basisrecht. En de laureaat en een aantal van die genomineerden zullen dan op woensdag 22 juni een stuk in een andere webinar op woensdag toelichten van het belang van vrije tijd, het belang van ontspanning, wat dat doet voor mensen in armoedssituaties, mensen in een kwetsbare positie. Dus dat is het boogje dat we maken. Nu, de naam van deze webinar is Webinar op woensdag. Wordt georganiseerd door Welzijnszorg. En we moeten toch ook onze eigen organisatie heel even kort voorstellen. En ik stel voor dat we heel even naar het voorstellingsfilmpje van Welzijnszorg kijken, alvorens we erin vliegen. Welzijnszorg is de grootste beweging tegen armoede in Vlaanderen en Brussel die de handen ineenslaan. De beweging probeert niet alleen inzicht te krijgen in de mechanismen die armoede in stand houden, maar brengt die inzichten ook naar buiten met de jaarlijkse sensibiliseringscampagne Samen tegen armoede in december. Onze campagneaffiche is dan op tal van plaatsen in het straatbeeld zichtbaar. Er worden ook heel wat activiteiten georganiseerd om mensen bewust te maken van armoede en fondsen te werven. Met de campagne lokken we ook het debat uit, informeren politici en doen beleidsvoorstellen. Die beleidsvoorstellen zijn niet zomaar uit de lucht gegrepen. Ze steunen op een degelijke analyse en heel wat overleg met mensen in armoede en partnerorganisaties. Jaarlijks wordt alles gebundeld in een stevig dossier. Welzijnszorg pleit voor structurele armoedebestrijding. Met noodhulp zijn mensen tijdelijk uit de nood geholpen, maar hun armoedeprobleem is daarmee niet opgelost. Om armoede echt aan te pakken, moeten we de mechanismen aanpakken in de samenleving die armoede in stand houden. Welzijnszorg hecht daarom ook veel belang aan educatie en bewustmaking. Door lespakketten voor het onderwijs en vormingsmateriaal voor verenigingen proberen we iedereen inzicht bij te brengen over de problematiek. Ten slotte ondersteunt Welzijnszorg ruim 100 armoedeprojecten met de ingezamelde giften tijdens de campagneweken. Die giften zijn bijzonder belangrijk voor al deze projecten die zich dagelijks inzetten voor mensen in armoede. Samen geven we hen een betere toekomst. Maar we willen deze projecten ook versterken en een stem geven. Daarom zetten we met de prijs Armoede uitsluiten jaarlijks organisaties en projecten in de kijker die zich op een bijzondere manier engageren in de strijd tegen armoede en uitsluiting. Dat was dan onze organisatiereclame. Ik geef heel graag het woord aan Bart Ketelslegers, die ons gaat meenemen in een verhaal van hoe je als lokaal bestuur, welke kapstokken je kan gebruiken om vrije tijd toegankelijk te maken voor kwetsbare groepen. Bart, ik ga aan jou het woord en het scherm geven. Altijd een spannend moment in een webinar, namelijk het delen van een scherm. Ik wens je veel succes en ik geef je het woord. Dank je wel, Chris. Goedenavond, iedereen. Zoals Chris zei, ik ben van Demos. Ik ga dadelijk mijn scherm delen. Maar ik ben Bart Keelsteers van Demos. Ik ga vandaag een verhaal vertellen van een gemeente die we hebben begeleid om het vrije tijdsaanbod toegankelijker te maken. Nu, ik moet er eerlijk bij zeggen, het is een niet bestaande gemeente. Dus we hebben ze dan ook niet echt begeleid. Hè. Maar het is een beeld van een gemeente zoals dat ideaal typisch een begeleiding zou kunnen zijn. Ik ga me eventjes in de geest, of liever, ik ga me eventjes verplaatsen alsof het echt gebeurd is. Hè.
Ik ga mijn scherm delen nu. Voilà. Ik hoop dat het is gelukt. Als iemand... Ja. Perfect. Goed. Voilà. Wij hebben eigenlijk de gemeente Blijburg begeleid om een toegankelijk vrije tijdsaanbod te maken. En wie zijn wij? Wij zijn... hoe werkt dat nu? Oké. Okay. Ja, wij zijn Demos. Hè. Demos is eigenlijk een organisatie die dat, fungeert als een soort kenniscentrum rond vrije tijdsparticipatie. Wat doen wij? Wij geven eigenlijk vorming. Wij zorgen voor inspiratie vanuit onze website. Wij brengen mensen samen. Zowel aanbieders van vrije tijd, en dat is eigenlijk die middenste pijler die je ziet, de participatieve projecten. Dat kunnen VZW's zijn, dat kunnen verenigingen zijn. En we gaan samen met hen op zoek van hoe kun je vrije tijd in je organisatie verbeteren. Mijn functie bestaat er dan in om vooral gemeentebesturen te ondersteunen in het uitwerken van lokale netwerken vrije tijdsparticipatie. En daar ligt de focus meer op een regie, op de regiefunctie van de gemeente. Voilà, ik leg daar straks nog wel wat meer rond uit. En dan is er nog een derde pijler bij ons, dat is Vrijuit. Vrijuit is eigenlijk het vroegere fonds vrije tijdsparticipatie, voorheen nog cultuurparticipatie, dat denk ik in deze middens wel gekend zal zijn. En dat werkt met ledenorganisaties en gaat onderhandelen met grote aanbieders van cultuur, van sport ook. En dan hebben we het echt over bovenlokale evenementen in de AB in Brussel, in het Sportpaleis, voor korting te hebben op de tickets. En die worden dan via de ledenorganisaties verdeeld. Voilà, dat is Demos. Dan gaan we nu over naar Blijburg. Blijburg is een middelgrote plattelandsgemeente op 100 kilometer van Brussel. 14.000 inwoners telt Blijburg. En daarmee is dat een vrij gemiddelde gemeente op dat vlak. Qua vrije tijd heeft Blijburg eigenlijk een vrij groot aanbod. Er zijn veel actieve verenigingen, zowel op sport, op vlak van sport, als op cultuur, als op jeugdwerk. Ze hebben een cultureel centrum, een sporthal, enzovoorts. En deze legislatuur heeft zich eigenlijk tot missie gesteld dat iedereen Blijburg, iedereen blij. Ja, dat is eigenlijk de missie van deze legislatuur. Hè. En dus het geluksniveau van de inwoners optrekken was het bindmiddel tussen het Schepencollege waar men voor wilde gaan. En men heeft dan eigenlijk ook al een eerste visietekst uitgewerkt rond vrije tijd. Hè. Maar men zegt, vrijheidsbeleving, dat is een grondrecht voor iedereen. Iedereen moet erbij kunnen horen. En het verbindt onze inwoners, het creëert ontmoetings- en leerkansen. Het draagt ook bij aan een warme samenleving en het verhoogt het algemeen welzijn van elkeen. Dat Blijburg heel sterk inzet op vrije tijd, blijkt ook uit de gemeentelijke folder. Hè. De gemeentelijke folder waar vrije tijd echt wel heel centraal staat. We hebben er een klein stukje van getrokken, van de gemeentelijke folder. Voilà. En toch is niet iedereen blij in Blijburg. Hè. Ook Blijburg is een gemeente die net als veel andere gemeenten wordt geconfronteerd met armoede en sociale uitsluiting. Hè. En hoe vertaalt zich dat dan in Blijburg? Wel, 19%, dat is ongeveer 1 op 5 van de inwoners, heeft een risico op armoede en sociale uitsluiting. Ze zitten daarmee op het Belgisch gemiddelde. En veel mensen participeren niet. Omdat er een hoge drempel is bij sportverenigingen. Ook cultureel centrum, ook jeugdwerkingen. Ook al denken we soms dat is toch heel laagdrempelig, blijken toch een hoge drempel te hebben. En ze zijn daarin niet helemaal... Hoe zou ik zeggen, het is geen speciale gemeente op dat vlak. Want onderzoek bevestigt dat ook. Hè. 4 op de 10 mensen, dus 4 op de 10 inwoners ook van Blijburg, die zich in een sociaal-economische kwetsbare positie bevinden, geven aan dat ze niet kunnen betalen voor sommige vrije tijdsactiviteiten. En dat dat gewoon niet in hun budget past. Hè. Daarnaast geven ze ook meer aan dat wie niet in een kwetsbare positie zit, dat ze moeilijkheden hebben om ter plekke
te geraken en ook weer thuis te geraken. Hè? Dus mobiliteit. Hè? En dat ze zich ook vaak ongemakkelijk of bekeken voelen. En ook gezondheidsredenen spelen mee. Want ja, als je gezondheid niet perfect is, dan weet je niet altijd goed of dat je kunt reserveren voor een vrije tijdsactiviteit. Dat is heel lastig. Hè? Want ga je dan betalen als je niet weet of je de volgende dag, of binnen 2 weken liever, hè, of misschien binnen 3 maanden, of je je goed gaat voelen. Hè? Dus dat speelt allemaal mee. En ze zien daarnaast ook minder participatie van mensen met een beperking. Van lage school, van mensen van buitenlandse herkomst. Hè. Dus heel wat drempels, heel wat mensen die toch nog niet blij zijn, hè, in Blijburg. Voilà. En dan hebben ze gezegd van, goed, Demos, hè, jullie zijn gespecialiseerd in vrije tijdsparticipatie, kunnen jullie mee ons een traject gaan? En daar zijn we op ingegaan. En een eerste stap, want dat was dan de vraag, hoe beginnen we aan zo'n traject? De eerste stap die we hebben gezet, was het samenstellen van een kernteam. Hier is iets fout, ja. Oké. Het samenstellen van een kernteam met interne medewerkers, met believers eigenlijk in vrije tijdsparticipatie. Dus niet, geen mensen die al twijfelden, maar eerst, in de eerste plaats mensen die believer zijn. En dat was in het geval van Blijburg was dat de cultuurbeleidscoördinator, het hoofd van jeugddienst en een coördinator binnen het OCMW. Samen met die mensen hebben we een omgevingsanalyse gedaan. En dan hebben we gekeken hoe groot is nu dat probleem in Blijburg. Hè? Hoeveel mensen zijn uitgesloten? Wie is er uitgesloten? Welk aanbod is er vandaag en wat werkt wel goed? Hè? Het is belangrijk om niet alleen te kijken naar wat fout loopt, maar ook wat goed loopt. Maar dan, wat er wel fout loopt, dat zijn natuurlijk de drempels. Hè? En we hebben ook gekeken naar behoeften en noden van inwoners. Voor zover we dat al wisten vanuit gemeentelijke analyses, vanuit de omgevingsanalyse die de gemeente al had gemaakt naar aanleiding van de nieuwe legislatuur. En dan hebben we ons de vraag gesteld, ja, wie moeten we nu eigenlijk betrekken als we nu verdere stappen willen zetten? En dan hebben we vanuit Demos gezegd, van, het is misschien interessant om een lokaal netwerk op te richten. Hè? Een lokaal netwerk waarbij je armoedewerkingen en andere verenigingen kan betrekken. Hè? Omdat met zo'n breed netwerk je gewoon veel meer informatie kunt bundelen, draagvlak kunt krijgen enzovoort. En we hebben hen dan een filmpje laten zien over, om het gesprek te starten. Om dat proces eigenlijk te helpen, hebben we een filmpje laten zien als gesprekstarter. En ik ga het ook eventjes aan jullie laten zien nu. Ik hoop dat dit werkt. Armoede en uitsluiting beperken zich niet tot de kantooruren. Door met diverse armoedepartners en diensten samen te werken, maak je vrije tijd toegankelijk. Je doelgroep wordt zo op verschillende manieren bereikt. Deze gebundelde krachten vormen samen een lokaal netwerk vrije tijdsparticipatie. Mensen in kwetsbare situaties krijgen een gelijkwaardige plaats in dit netwerk en zorgen voor waardevolle inzichten over armoede. Je schept vertrouwen door te investeren in echte contacten, zoals bezoeken of informele gesprekken, en door te tonen waar je naartoe werkt. Samenwerken is niet altijd even gemakkelijk. Blijf daarom steeds vertrekken vanuit wat jullie verbindt en toon respect voor verschillende visies. Zo versterk je de kwaliteit van jouw netwerk. Wil je meer info? Contacteer Demos, de ondersteuner voor lokale netwerken. Voilà, nu moet ik hier nog eventjes uitgeraken. Voilà. Oké. Goed. Zover zaten we dan. Hè. We hebben vanuit die gesprekstarter kwamen er eigenlijk ook al meteen heel veel vragen. Hè. De vraag was, ja, een lokaal netwerk, met wie en voor wie doen we dat? Hè? En wie moeten we daar nog bij betrekken en hoe doen we dat dan? De eerste waren al betrokken, dat waren de Vrije Tijdsdiensten en het OCMW. Binnen de Vrije Tijdsdiensten was het ook nog belangrijk om de sportdienst te betrekken. En dat hebben we dan ook gekunnen. Maar dan vroeg men zich af, ja, van oké, wie kunnen we nog betrekken? En uit de omgevingsanalyse bleek ook dat er nog andere interessante organisaties zijn die op het vlak van bereik van doelgroepen, bereik van mensen in armoede, kwetsbare doelgroepen, maar ook andere kwetsbare doelgroepen,
ons wel wat konden bijbrengen. En dat waren onder andere de welzijnsschakel, de volharders, het huis van het kind, de daginstelling voor mensen met een handicap, de vrolijke gasten. En in de naburige gemeente was ook een asielcentrum van het Rode Kruis. En een aantal van die mensen kwamen ook wel geregeld in Blijburg langs. Dus we hebben hen ook gevraagd om erbij te komen. En ze kwamen er ook bij. Maar dan was de eerste vraag, oké, goed, we hebben nu een netwerk met heel veel mensen, met heel veel organisaties. Maar de volgende vraag was dan, ja, oké, voor wie gaan we het dan doen? Als we acties ondernemen, voor wie is dat dan? Wie is arm ook? En daaronder stonden een aantal discussies, interessante discussies, gesprekken over, ja, moeten we de focus nu leggen op kinderarmoede of moeten we breder kijken? Want de middelen van een gemeente zijn natuurlijk beperkt. En wij vonden het toch wel fijn dat men dan heeft gekozen voor een breder focus, omdat eigenlijk wel iedereen recht heeft op vrije tijd. En dat was dan ook het uitgangspunt. Maar natuurlijk, als je gaat kijken, wie willen we op een bepaald moment kunnen ondersteunen met kortingen en zo, dan is het natuurlijk nodig om harde criteria te stellen. En voor die kortingen werd gekeken naar de verhoogde tegemoetkoming, mensen die cliënt waren bij het OCMW ook, en erkende organisaties die konden toeleiden. Dus als men geen hard criterium had, was het toch nog wel mogelijk dat bijvoorbeeld de daginstelling, de vrolijke gasten, kon toeleiden op basis van goed vertrouwen en op basis van begeleiders die zeiden, ja, deze mensen hebben dat echt wel nodig. En breder wilde men eigenlijk iedereen betrekken die uitsluiting ervaart. Spreekt daar ook van het kruispunt denken. Dus vaak heb je mensen die op meerdere domeinen kruispunten, op meerdere domeinen uitsluiting ervaren, omdat ze verschillende kenmerken met elkaar delen. En vrouw, en arm, en nagenschoold, enzovoort. In het netwerk kozen we ervoor om iedereen te betrekken vanuit een gelijkwaardige positie. En dat was ook wel heel belangrijk om dat te doen, omdat we op die manier ook de kennis van iedereen gelijkwaardig konden waarderen. Voilà, de eerste netwerkbijeenkomst kwam eraan en vanuit het idee van een gelijkwaardige positie werkten we met de LCD-toolkit van Demos. En dat is eigenlijk een methodiek om, of dat is eigenlijk een verzameling van methodieken om te vertrekken vanuit luisteren, dan creëren en dan doen. En vooral die eerste stap, het luisteren, is daarbij belangrijk. Want bij dat luisteren konden we ook heel goed inventariseren wat de drempels waren. En die drempels die we vonden, waren drempels rond betaalbaarheid. Blijburg had een aantal kortingssystemen, onder andere vrije tijdchecks, maar die waren ontoereikend en die stigmatiseerden ook een beetje. Want je moest die check afgeven en dat was duidelijk, ja, dat is iemand in armoede. Er was ook veel te weinig materiële ondersteuning en men kon ook niet werken met gespreide betalingen. En men had daar ook nog niet echt gehoord van de uitpas. Dus dat waren toch wel een aantal zaken waar we op konden werken. Ook niet alle kosten waren in beeld. En we zagen ook dat er te veel administratie was bij de diensten. Dat het veel te administratief werkte, de aanmelding, en te weinig discreet ging. Tegelijkertijd had Blijburg een aantal gehuchten waar dat mensen moeilijk in het centrum konden geraken. Dus mobiliteit was een probleem. Er was ook voor een andere buurt, die was afgesloten door een treinspoor, toch wel heel wat mentale afstand. Mensen die zeiden van, ja, goh, dat is toch de andere kant van Blijburg. Dat is niet mijn côté. En we hebben toen gesuggereerd van werk met mobiele werkingen, met brugfiguren, toe aan outreachend werken. Bekendheid was ook een probleem. Hoe raakt de info verspreid? De website was toch niet zo heel toegankelijk. Actieve promotie werd nog te weinig gedaan. Een andere drempel die we zagen was de drempel van de beschikbaarheid. Er waren heel wat wachtlijsten en voorwaarden voor deel te nemen. Zo was er bijvoorbeeld een koor waar dat, mensen misschien wel aan wilden deelnemen, maar ja, je zit dan met een andere taal. Je moet noten lezen enzovoort. Dus ook daar zit je met beperkingen. Inschrijvingsmodaliteiten bleken voor andere activiteiten dan ook weer moeilijk.
te moeilijk om, of niet evident om iemand te vinden die men kon aanspreken enzovoort. Hè. Want de loketten, ja, ook zeker in COVID-tijd, waren niet zo toegankelijk. En dan qua begrijpbaarheid zagen we ook een aantal fouten qua communicatie. Hè. De keuze van de beelden die een eenzijdig wit beeld gaven. Waardoor een aantal mensen van etnisch culturele minderheden zich ook veel minder herkenden. Er werd ook gevraagd naar voorkennis, of er was wel wat voorkennis nodig om te begrijpen wat er gecommuniceerd werd. En we zagen ook dat aanbieders zich niet altijd bewust zijn van hun eigen referentiekader. En het aanbod zeker ook niet voor iedereen geldig of voor iedereen bruikbaar was. En dat het wel nodig was om dat aanbod te verruimen. Om ook de link te maken naar andere levensdomeinen en dan in de eerste plaats naar welzijn. Vooral omdat bijvoorbeeld een sportvereniging die kwetsbare jongeren wilde bereiken, helemaal geen aanbod had om met hen te praten over hun welzijnsproblemen of problemen op andere vlakken. Voilà. Uit heel die ronde kwamen ook heel veel tips. Hè. Tips die jullie hier een stuk zien. Dus vanuit de welzijnsschakel vooral werden een aantal zeer concrete ideeën meegegeven. Ik ga die niet allemaal behandelen. Omdat op een bepaald moment die ideeën wel heel hard werden bekeken door iedereen, maar er toch de vraag werd gesteld van, ja, maar is dit nu genoeg om rond die concrete tips te werken? En zijn er niet een aantal duurzamere oplossingen nodig? En dan ontstond eigenlijk een heel interessante discussie tussen de verschillende deelnemers. Drempels verlagen is namelijk een heel sterke start, maar drempels verlagen is niet genoeg. Hè? Soms vragen mensen mij ook, zijn er 5 drempels, of 7 drempels, of 9 drempels, 9 B's. En eigenlijk maakt het minder uit. Ik denk dat het gewoon een kwestie is van goed te kijken wat er nodig is. Het is vooral die laatste drempel, die drempel van de bruikbaarheid, die eigenlijk maakte dat deze discussie ontstond. Want wat zag men? Met acties om die toegankelijkheid te verhogen, ja, dan rapen we toch een beetje de steek op die de samenleving laat vallen. En de vraag is ook van, ja, schiet het niet tekort? Hè? Houden we niet bepaalde normen in stand door drempels weg te werken? Hè? Of zoals iemand zei, omgaan met de verschil is niet gewoon de afwijking tolereren, de afwijking verdragen, maar de norm die afwijking voortbrengt ter discussie durven stellen. Goed, dat is een doordenkertje voor straks misschien. In elk geval bleek ook dat de resultaten op terrein te wensen overlieten. Die waren vaak te vluchtig, te fragmentair. Het lukte soms om mensen toe te leiden naar het jeugdwerk, maar dan bleven ze er niet. Het lukte om mensen naar een culturele activiteit te krijgen, maar een abonnement nemen op het cultureel centrum, dat kwam er niet van. En dan hebben we toch wel ook als Demos op dat moment gezegd van ja, we zien dit wel vaker voorkomen. En we zien eigenlijk dat toeleiding alleen niet volstaat. Hè. Om echte verandering te bekomen, is er nood aan tijd en diepgaande processen en engagementen. En we hebben dat ook verwoord op dat moment vanuit de boutade. Moeilijk bereikbare groepen bestaan niet. Hè. Er zijn wel moeilijk bereikbare organisaties. En dat zette een en ander toch aan het denken. En met dat denkproces was het ineens ook een moment om de visie te herdenken. De kijk op vrije tijd. Goed, Blijburg vindt dat vrije tijd een recht is, een grondrecht. Maar wat betekent dat dan concreet hier op het terrein? En in dat denkproces hebben we eigenlijk verschillende strategieën bekeken. En we hebben gezegd, goed, we moeten blijven drempels wegwerken en versterken wat vandaag al goed loopt. Maar ook, hoe zorgen we ervoor dat niet alleen toeleiden en deelnemen op de voorgrond staat, maar dat mensen ook kunnen deel hebben. Dus niet alleen deelnemen, participeren in de zin van gebruiken van cultuur, maar ook kunnen meebeslissen, deel hebben. We zagen ook dat het misschien veel meer nodig is om
te verbinden en bruggen te bouwen tussen organisaties, dat we er alleen niet gingen geraken. Dat gewoon een aantal acties op zich niet voldoende waren. En we bekeken ook verschillende strategieën die te maken hebben met vrije tijdsaanbod. Ik ga daar dadelijk bij stilstaan. Heel kort weliswaar. Maar dat is een manier om breed te kijken naar wat er nodig is. Vanuit al die gesprekken kwamen we ertoe dat we een afsprakennota moesten maken met verschillende acties. En het leuke is ook dat we die afsprakennota konden indienen bij de Vlaamse overheid en dat de Vlaamse overheid met goedkeuring van die afsprakennota ook middelen ter beschikking stelt van de gemeente om te werken aan vrije tijd. Dus dat is eigenlijk de maatregel lokale netwerken vrije tijdsparticipatie. Achteraan in de slides staat daar een link naar die maatregel. Excuseer. Voilà. In ons denkproces van waar willen we naartoe, hadden we het ook over verschillende strategieën van participatie. En als je helemaal rechts kijkt, onderaan, dan staat daar toeleiding. Maar er zijn meer strategieën dan toeleiding. We hebben gezegd van, ja, oké, misschien moeten we ook op die andere strategieën inzetten. Op het vindplaatsgericht werken bijvoorbeeld. Veel meer ter plaatse gaan in de wijken. Maar ook op inspraak. Het Cultureel Centrum van Leuven bijvoorbeeld betrekt structureel een aantal armoedeorganisaties in hun programmering van de cultuurkalender. En een laatste strategie, want ik ga ze niet allemaal toelichten, is de strategie ruimte maken. Er bestaat al van alles van onderuit. Er zijn misschien projecten van jongeren, misschien van bijvoorbeeld etnisch culturele minderheden, die al bezig zijn rond cultuur of rond sport. Kunnen we hen de ruimte geven? Kunnen we hen een lokaal geven in de gemeente, in de gemeentelijke infrastructuur? Of kunnen we hen ondersteunen om op die manier hun vrije tijd mogelijk te maken? Voilà. En vanuit die visieoefening kwamen er verschillende acties. En die acties die we dan deden, ik ga ze toelichten eventjes vanuit een aantal foto's. Maar we zaten... Een eerste belangrijke actie is eigenlijk dat we investeerden in sterke relaties tussen het lokaal bestuur en armoedewerking. Ik denk dat dat ook een eerste belangrijk resultaat is. En we ondersteunden een aantal kansarme jongeren die bezig waren met kickbox. Ondersteunden we ook door hen een plaats te geven in de sporthal. We screenden ook de gemeentelijke informatiebrochures. En dat zien jullie links onderaan. We screenden hen die informatiebrochures ook op leesbaarheid. En we deden dat samen met de welzijnsschakel. En dat was eigenlijk een heel leerlijk proces voor de mensen van de gemeente. Tegelijkertijd kwam iemand op het idee van, hey, misschien moeten we met ons aanbod naar de wijken gaan met een soort bakfiets. Dat deden we dan ook. En voor we het wisten was die bakfiets tegelijkertijd ook een attractie voor jonge kinderen in de wijk. Want iedereen moest er eens in zitten. We zagen vanuit het OCMW ook de mogelijkheid om een brugfiguur aan te werven die dan in gezinnen ging praten. En die in gezinnen ook uitlegde van wat is er eigenlijk allemaal mogelijk op het vlak van vrije tijd. En stiltjes aan ontstonden ook de eerste instrumenten die langere tijd ook konden duren. We ontwikkelden een uitpas, de uitpas Iedereen Blij in Blijburg. We ontwikkelden een rap-op-stapkantoor. En straks gaan Karien en Helene u daar veel meer over vertellen, wat dat allemaal inhoudt, een uitpas en een rap-op-stapkantoor. En we leiden ook actief toe naar Vrijuit, het vroegere fonds cultuur of nadien vrije tijdsparticipatie. Voilà. Het was een heel mooi proces. We maakten een afsprakennota samen, met grote ambities. Maar we zijn wel gestart met wat haalbaar is. En ik denk dat dat wel iets is dat heel sterk werkte.
Wat ook werkte in dit proces was dat er sterke ambassadeurs waren, een aantal believers, en dat we onze energie eigenlijk konden richten naar die believers en onze energie niet moesten kwijtraken met het overtuigen van mensen die niet mee waren. Heel belangrijk in heel dat netwerk en heel die werking die we ontwikkelden was het nemen van tijd en ruimte. Het is echt zo dat nieuwe inzichten maar kwamen door elkaar beter te leren kennen, door te luisteren naar elkaar en vooral ook die armoedepartners daarin een heel belangrijke plaats te geven. Want de mensen uit de vrije tijdsdiensten hadden echt wel het gevoel van oké, dit hadden we zelf niet kunnen bedenken of die drempels hadden we echt niet door. En ook waar we de vergaderingen deden was belangrijk. Niet alleen in het gemeente, in de gemeentezaal, maar effectief ook bij de armoedevereniging. Ook effectief in het dagcentrum deden we bepaalde vergaderingen. En dat maakte ook dat mensen veel meer het gevoel hadden van hey, wij zijn deel van dit proces. En dus het plan was heel belangrijk, maar niet alles lag vast bijvoorbeeld. En veel belangrijker nog als het plan, bleek het proces, de opbouw, het vertrouwen ook tussen de partners. En uiteraard ook, dat moet ik toch wel meegeven, dat zijn dan die sterke ambassadeurs ook wel, de brugfiguur van TOSCMW, of een hyperenthousiaste maatschappelijk assistent die zegt van, ik wil me hier achter zetten. Het blijft mensenwerk. En dat maakt ook of iets werkt of niet. Maar er zijn nog heel veel drempels te slechten. Er zijn nog heel veel uitdagingen, dus we zijn er nog niet. Het is wel een continu proces. En dat zien we niet alleen in Blijburg, maar in veel gemeenten. En niet onbelangrijk toch nog, als laatste punt, de rol van de trekker. Na verloop van tijd, na de eerste vergaderingen, hebben we gezegd van oké, hier moet een trekker zijn. Eén iemand die de boel in handen kan nemen. En iemand die zowel taakgericht kan initiëren, kan coördineren en resultaten bewaken, maar ook heel sterk op dat relatieaspect speelt. Een waarderende coach, iemand die talenten kan spotten, iemand die kan zien van hey, hier zitten kansen in. Iemand die ook kan stimuleren en die kan verbinden vanuit heel sterk betrokken te zijn, die ook geregeld in die verenigingen langs ging. Dus heel informeel en nabij. Voilà. Nu, ik heb goed en slecht nieuws. Blijburg heeft ondertussen die trekker die er was, die deed heel goed werk, maar die is ondertussen in zwangerschapsverlof. En dus er is een nieuwe vacature voor een dynamische netwerkmakelaar. Dat allemaal maar om te zeggen dat wij op onze website ook een fictieve vacature hebben van die kerntaken of van de taken van een netwerkmakelaar. Voilà. Willen jullie meer lezen over netwerken of de netwerkgemeente of over drempels wegwerken of over participatie of iets meer weten over die instrumenten rond toegankelijke vrije tijd, dan kunnen jullie via deze links, we zullen nadien deze PowerPoint-presentatie toesturen, via deze links kan je dan meer info vergaren hierover. En dan, voilà, dan sluit ik hier af. En dan wil ik jullie hartelijk bedanken voor jullie aandacht. Oké, dank u wel Bart om ons mee te nemen in Blijburg. Hè. En ik zou dus mensen die hier nu vragen rond hebben, stel ze zeker in de chat. Hè. En dan kunnen we ze straks na de uiteenzettingen van Karin en Helene opnemen en zoals dat ze in de ideale wereld zeggen, uitserveren. Hè. Maar dat gaan we nu niet doen. Ik ga nu het woord geven aan Karin Geboels van Iedereen Verdient Vakantie of Rap op Stap. Hè. Ze mag zichzelf ook nog even verder voorstellen. En Bart, je hebt al een tipje van de sluier opgelicht waar Rap op Stap een rol van betekenis kan betekenen in de lokale besturen. Ik ben Karin, ik werk voor Iedereen Verdient Vakantie. En vanuit Iedereen Verdient Vakantie ondersteunen wij het Rap op Stap netwerk in Vlaanderen. En ik ben heel erg blij dat ik hier mag komen vertellen over Rap op Stap, want ik doe niks liever. Het was wel moeilijk om alles in een kwartier te krijgen, maar goed, dat is dan uiteindelijk ook wel goed gekomen.
En ik mag ook meedelen dat afgelopen donderdag in het West-Vlaamse Gistel het 120ste Rap op Stap kantoor geopend is. Ja, dus dat neemt een flinke vaart. En misschien inspireer ik vandaag nog wel iemand om met het 121ste te starten. Goed. Waarom zijn we hier samen? Op de volgende slide heb ik wat dingen samengezet over hoe belangrijk vakantie- en vrije tijdsbeleving is. En we kennen allemaal de korte termijn effecten van eens lekker uit te rusten op vakantie en in luxe of in de natuur te vertoeven samen met de familie. Maar voor de mensen waar wij voor werken, kan dat soms wel eens een levensveranderende ervaring zijn. Hè? Kinderen die in de stad wonen en een keer in de natuur op kamp kunnen gaan, biedt hun nieuw perspectief. Hè? Op een volgende vakantie, ze leren nieuw eten kennen. Mensen die met andere dingen bezig zijn, ze horen de verhalen van de monies. Hè? Dat opent werelden. Maar dat gaat evenzeer over de vrouw die op stap gaat met een groep en moet in gesprek treden en zich dan voor een stukje herontdekt als sociaal wezen. Huh? Of de groep mensen die zich een keer terug echt mens voelen, omdat ze ook een keer kunnen deelnemen aan vrije tijd. Dus vakantie en vrije tijdsbeleving, ze zijn een recht. En dat is gewoon omdat ze zetten mensen een stukje terug in de maatschappij. Hè. Rap op Stap, dat is ontstaan in Hasselt, in Limburg. En er was een nood bij de mensen, merkte de organisatie Horizon VZW, om een beetje begeleiding te krijgen in al dat aanbod dat bestaat. Hè? Dat is heel veel. Je kan wel dingen uitzoeken. Iedereen verdient vakantie, heeft bijvoorbeeld die dikke brochures. Maar ja, je raakt daar maar eens wijs uit als je niet zo bedreven bent in dingen uit te zoeken. Hoe raak je daar? Wat moet er in je koffer? Enfin, er waren heel veel redenen waarom Rap op Stap moest ontstaan. En Horizon heeft dan ook voor de mensen die niet georganiseerd zijn, die niet bij een lid zijn bij een organisatie. Daar zijn ze aan tegemoet gekomen door een vrije tijdsbureau te openen om mensen te helpen ergens te doen geraken, hè, op dagactiviteiten of op vakantie. In de volgende slide, ik had hem dan misschien toch zelf moeten besturen, maar goed. De doelgroep die is ons wel bekend. Voor de uitpas, voor andere zaken, komt dit wel overheen. Hè? Wij werken voor mensen met een verhoogde tegemoetkoming, mensen in schuldbemiddeling of mensen met een algemeen laag inkomen. Waarom is Rap op Stap ontstaan? Wel, dus aan de ene kant heb je het recht op vrije tijdsbesteding. En toch zijn er heel veel mensen in armoede die hun weg niet vinden naar dat aanbod. En er zijn een aantal redenen voor. Er is schaamte. Hè? Dus er is schaamte. Veel mensen die cliënt zijn bij het OCMW, die hebben zoiets van, goh, weet je, als mijn kinderen te eten hebben en ze zijn aangekleed, dan is het aan mij om te zwijgen. En ze durven de vraag over vrije tijd niet te stellen, heel vaak. Ja, ze denken ook van, wat gaat mijn buurman denken? Die weten dat ik het niet breed heb, maar ik ga dan toch op vakantie. Dus we moeten heel vaak eerst gaan onschuldigen en vertellen van, jawel, je hebt wel recht op vrije tijd en vakantiebeleving. Er is ook vaak geen traditie. En een paar zomers geleden met corona was Marokko gesloten. En toen zijn heel veel Marokkaanse gezinnen voor de eerste keer samen op vakantie geweest in Vlaanderen. Dus ik heb zo heel veel verhalen gehoord. Gezinnen die normaal gezien elke zomer naar Marokko trekken, waar de vrouwen bijeen zitten en de kinderen met elkaar spelen, maar waar ze nooit als gezin iets doen. En dan met corona hebben ze daar voor de eerste keer van geproefd en ze willen dat opnieuw beleven. Dus geen traditie, maar ze hebben het nu wel een keer mogen beleven.
Dan is er natuurlijk de financiële kloof, de praktische kloof. Hè? Want als je nooit op vakantie bent geweest, je weet niet wat er in die koffer moet. Hè? Ik heb ooit het verhaal gehoord van iemand die zijn tafel en zijn stoelen bij had op vakantie na een bed and breakfast. Dat is echt gebeurd. Maar dat was gewoon, hij wist niet waar hij zich aan moest gaan verwachten op vakantie. Ja. Ah, wel. Om als lokaal bestuur dan een rap op stap kantoor in te richten of een organisatie te ondersteunen die er zelf eentje uitbaat, ja, dat is wel een krachtig signaal. Hè? Als lokaal bestuur zeg je dan, wij geloven in de recht op vrije tijd. Dus, en je opent een kantoor, je ondersteunt een rap op stap kantoor. Heel krachtig signaal. Waarvoor kan men terecht in een rap op stap kantoor? Wel, aan één kant heb je het bovenlokale of het Vlaanderen brede aanbod. En dat gaat over het aanbod van iedereen verdient vakantie en vrijuit. Iedereen verdient vakantie geeft jaarlijks 2 brochures uit. Eentje met daguitstappen, de andere met vakanties om individueel of met het gezin te doen. Er zijn ook groepsverblijven waar organisaties gebruik van kunnen maken. En dan zijn er ook kampen. Kampen van Cazoo, maar ook gezinsvakanties via Horizont VZW bijvoorbeeld. In de volgende slide zie je trouwens de layout van de brochures. Dat aanbod, dat komt van toeristische partners die de kortingen uit eigen zak aanbieden. Nou, dat is een verschilletje met Vrijuit, die we op de volgende slide zien. Vrijuit is onze culturele medestander, zeg maar. Dus Bart vertelde daar net al over. Zij bieden cultuur- en sportevenementen aan. En daar is er een 80% korting. Dat is een 3-betalersregeling. Dus 20% wordt betaald door de gebruiker. Er is een korting van de aanbieder zelf. En dan tot 80% wordt de korting bijbetaald met middelen of subsidies via Vrijuit. Dan hebben we... In de volgende slide, hè, dat is dus het bovenlokale aanbod. En dan hebben we ook het lokale aanbod. Helene gaat dadelijk veel meer vertellen over de uitpas. Maar een rap op stap kantoor, er zijn kantoren waar je een uitpas kan kopen. Dus zij zijn een uitgiftekantoor. Andere kantoren doen dat niet. Maar zij organiseren bijvoorbeeld wel uitstappen in groep. He, omdat het wil niet zeggen omdat je een pas met kansentarief hebt, dat je daar ook gebruik van maakt. Dus sommige mensen hebben dat extra duwtje nodig om in groep iets te kunnen beleven. Uiteraard, nog niet alle gemeenten in Vlaanderen hebben een uitpas. Maar we zijn op weg, denk ik. Maar goed, andere gemeenten hebben een eigen vrije tijdspas. Die... Geef een eigen vrije tijdspas uit. Gaan ook zelf onderhandelen met het lokale cultureel centrum of de bioscoop om tickets met korting aan te kunnen bieden in een rap op stap netwerk. En dan zijn er de lokale netwerken voor vrije tijdsparticipatie. Er zijn rap op stap kantoren die zelf de dossiers indienen, die mee in dat netwerk zitten. Andere kantoren leiden toe naar organisaties waar men die 80% tegemoetkoming kan krijgen voor sportabonnementen of voor de muziekschool. Ja. Volgende. Rap op stap gaat nog een stukje verder in zijn dienstverlening. Je ziet hier van boven zo'n oldschool koffer staan. Wel, het gebeurt heel vaak dat mensen niet weten wat er in de koffer moet. En dat gaat van kampen, waar een kind een sportkamp beleeft, tot mensen die zelf kookappartement hebben gereserveerd via Rap op Stap. En die zeggen dan, ja, wat moet ik allemaal meenemen? Dus een Rap op Stap kantoor biedt daar ook ondersteuning in. Dan, je ziet daar een foto van een trein. Hoe moet ik de trein nemen? Waar moet ik opstappen? En dat gaat heel ver. Hè? Sommige Rap op Stap medewerkers gaan met de mensen mee naar het station om ten eerste al een ticket te kopen, want er zijn nog heel weinig loketten en zo'n machine. Amai, dat zorgt voor veel stress. En als de trein dan ook nog eens 5 minuten vertraging heeft of hij komt op een ander spoor, dan... Ah, oh jongens, dat is veel te spannend allemaal. Goed.
Je ziet daar een potje met geld staan. Hè? Dus mensen weten, ik heb een vakantie geboekt. Mijn verblijf in een kamer ontbijt kost 200 euro. Maar goed, ik ben 3 of 4 dagen daar. Wat gaat me dat nog kosten? Dus een rap op stap medewerker die gaat ook meekijken van oké, zorg dat je dat budgetje mee hebt. En dan kan je wel een fijne vakantie bezorgen. Er is ook informatie voor mensen die bijvoorbeeld in een rolstoel zitten en graag op vakantie gaan. Hè, waar kan ik binnen met mijn rolstoel? Of ik wil graag op vakantie, maar ik moet een nierdialyse hebben om de 2 dagen. Is er daar een mogelijkheid? Schrap op stap gaat zo breed mogelijk die service bedienen. Ik heb daar ook die auto van Google Street View staan. Wel, de dames van Rap op Stap Horizon in Limburg, die gaan zelfs zo ver dat ze met Google Street View de hele route doen van het uitstappen in het station naar het perron van de bus en zelfs de ingang van een hotel laten zien. Om zo veel mogelijk die drempel te verlagen, zodat mensen toch een beetje gerust zijn om op vakantie te gaan. Oké. Sinds 2019 tot nu, hè, dus een goede 3,5 jaar, hebben alle Rap op Stap kantoren voor ongeveer 146.000 mensen een vakantie geboekt. Dat is een menselijk lint, van Hasselt tot in de Pannen. Dat is een toren, koffers van 43 kilometer hoog, of dat is een hele waslijn van de Pannen tot Knokke-Heist vol met zwembroeken en badpakken. En er kan nog wel wat meer bij, denk ik. Dus ik ben heel erg benieuwd tot waar die waslijn over een aantal jaren gaat komen. In de volgende slide heb ik nog eventjes opgesomd. Ik vertelde net, ik werk voor Toerisme Vlaanderen. Iedereen verdient vakantie. We hebben Rap op Stap opgepikt als good practice jaren geleden. En we hebben dat Vlaanderen breed mee uitgedragen, die methodiek. En we bieden het netwerk ook ondersteuning. Op welke manier doen we dat? Wel, er is altijd een opstartgesprek, hè? Want je hebt daarnet dat menu gehad van boven en lokaal aanbod. Niet alle kantoren hoeven alles meteen aan te bieden. Hè? Dus er zijn kantoren die enkel maar iedereen verdient vakantie en vrijuit aanbieden. En dan zo de stukjes die in hun context passen, die nemen ze mee in hun werking. Dus we gaan tijdens zo'n opstartgesprek goed kijken van wat kan er voor jullie, wat past er voor jullie en hoe kan je groeien. Er zijn opleidingen in het boekingssysteem, maar ook naar sensibiliseren rond werken voor mensen die in armoede leven. Er zijn netwerkmomenten voor professionals en de vrijwilligers en die zijn heel belangrijk, want ze leren het meeste van elkaar. Die kantoren die in contact treden met elkaar en zeggen van, hoe doen jullie dit, hoe doen jullie dat? Of beter nog, 3 kantoren die zeggen van, kom, we gaan samen een bus inleggen naar het Slagerfestival. Het zijn heel mooie dingen om getuige van te zijn. Wij voorzien ook promomateriaal. Dat is vooral om de visibiliteit van het kantoor te verhogen. Ontdek tours. Hè? Want als je iets gezien en beleefd hebt, dan kun je het verkopen. Dus ontdek tours langs zoveel mogelijk aanbod. En vanaf volgend jaar treedt het decreet Iedereen verdient vakantie in werking, waar ook een stukje rond de sociaal-toeristische bemiddelingskantoren is opgenomen. Maar daarover later meer. Voilà. Dit was een... ben ik binnen de tijd gebleven? Ja, oké. Wel, dit was mijn stukje over Rap op Stap. Als je een overzicht wil van alle kantoren, dan kan je naar iedereenverdientvakantie.be/rapopstap even gaan kijken. Ben je nieuwsgierig? Dan kan je eventjes kijken waar je op moet letten als je zelf wil starten met een Rap op Stap kantoor. En ik sta ter beschikking voor meer tekst en uitleg. Dank u wel, Karin, voor de enthousiaste reclame voor Rap op Stap. Kijk, opnieuw, moesten er ondertussen vragen opgeborreld zijn of dat er al kandidaturen zijn voor een aanvraag voor een Rap op Stap kantoor. Karin is hier, dus je kan het al direct met haar gaan regelen. Maar dus zet ze gerust in de chat. Nu, last but not least, en de credits horen ook
toegekend worden aan wie ze toekomt, namelijk aan Helene van VZW Publiek. Want het is zij die, laten we zeggen, de kat de bel aanbond of de lont in het kruidvat zetten. Want zij is een maand of twee geleden had zij al een mailtje gestuurd van ah, ik zie dat jullie webinars op woensdag organiseren. Kunnen wij met VZW Publiek eens een keer niet samenwerken? Nu, die samenwerking is uitgegroeid tot de webinar van vandaag. Hè. Waarvoor dank, Helene. En je bent dus nu wel laatste in de rij om de uitpas en de VZW toe te lichten. Maar dat was gewoon omdat we toch ergens een volgorde moesten bepalen. Dus ik ga graag aan u, Helene, het scherm en het woord geven. Yes. Hallo iedereen. Merci, Chris, dat we hier ook vanavond mochten aansluiten. Ik ga inderdaad iets meer vertellen over Uitpas. Ik ga ook mijn scherm ineens proberen te delen. Dat is een spannend moment van de avond. Maar voilà, ik denk dat dat nu voor jullie zichtbaar moet zijn. Ik zie jullie niet meer, dus dat betekent meestal dat het is gelukt. Goedenavond, ik ben dus inderdaad Helene van Publiek en ik werk sinds een tweetal jaar voor Publiek als uitpasmedewerker. En in mijn job ben ik ben partnermedewerker, dus ik werk samen met lokale besturen om uitpas uit te rollen. Maar natuurlijk ook voor de verdere ondersteuning eens uitpas is uitgerold in een bepaalde gemeente. Maar ik heb ook specifieke aandacht voor de maximalisatie van participatie van mensen in armoede aan de vrije tijd via uitpas. En vandaag wil ik jullie heel kort meenemen, heel kort onderdompelen in wat uitpas nu precies is. Het is al een paar keer aan bod gekomen in de vorige presentaties, maar ik denk dat het goed is om nog eens van in den beginnen te starten. Dus wat is Uitpas? Uitpas is een voordeelkaart voor vrije tijd, waarmee mensen punten kunnen sparen en omruilen. Dus elke keer als een uitpashouder participeert aan de vrije tijd, kan die een puntje sparen. Met die gespaarde punten kunnen uiteindelijk hele verrassende voordelen omgeruild worden bij die uitpasorganisatoren. En mensen in armoede krijgen korting aan de kassa met hun uitpas. Door het aspect van punten sparen en omruilen kunnen lokale besturen hun inwoners gaan belonen voor vrije tijdsparticipatie, dus die verder gaan stimuleren. Organisatoren die mee instappen in het uitpasverhaal kunnen klanten of participanten toch wat aan zich gaan binden, maar ook een nieuw publiek gaan aanspreken. Mede natuurlijk ook doordat er aan Uitpas ook een communicatieluik zit. Uitpas is intussen toch een vrij bekend merk waar dat heel veel lokale besturen ook hun vrije tijdscommunicatie aan vasthaken. En via inzicht in participatiecijfers die ook via Uitpas, de Uitpas-tools beschikbaar zijn, kunnen ook gerichte acties op maat gemaakt worden. Maar natuurlijk, die korting voor mensen in armoede is ook een heel belangrijk aspect van uitpas. Vrije tijd is, zoals dat we vanavond al zagen, en zoals jullie wellicht ook beseffen, is niet vanzelfsprekend voor iedereen. En door het implementeren van een structurele korting worden alvast enkele drempels verlaagd voor de doelgroep aan de lokale vrije tijdsparticipatie. Karin liet het al vallen. We zijn nog niet in elke stad en gemeente actief met Uitpas, maar vorige week konden wij onze 100ste gemeente toejuichen. Onze teller staat momenteel op 100 Uitpas-steden en gemeenten. Hoe gaan wij te werk? Dus wij werken echt specifiek samen met lokale besturen om Uitpas lokaal te gaan uitrollen. Dus Uitpas is een Vlaams merk, maar er is heel veel lokale autonomie. Dus wij gaan echt in gesprek met alle lokale besturen hoe dat we Uitpas het beste lokaal
kunnen gaan uitrollen. Dus er zijn een aantal Vlaamse best practice modellen die wij naar voren schuiven, maar het blijft toch ook altijd een beetje maatwerk. Hè? Zoals dat we ook bij de toelichting van Bart hoorden, wat bestaat er al lokaal, wat zijn de lokale noden, hoe kunnen we op bepaalde lokale zaken gaan inspelen? Ja, dat doen we dus ook wel met het uitrollen van Uitpas. Vandaar dus dat we niet ineens in meer dan 300 steden en gemeenten zijn uitgerold, maar dus wel een sterke inhaalmanoeuvre aan het maken zijn. En jullie zien ook al enkele ongeduldige blauwe vlaggetjes. De rode vlaggetjes zijn de locaties waar dat Uitpas al aanwezig is, maar de blauwe vlaggetjes, daar staan we toch klaar te popelen om ook van start te gaan. En een wit scherm. Ik had het hiervoor al verteld, punten. Sparen is een onderdeel van Uitpas. Nu, hoe doen we dat? Jullie zien verschillende mogelijkheden om technisch punten toe te kennen. Het kan via de smartphone, het kan via Uitpaszuilen die jullie zelf misschien al op verschillende locaties hebben gezien, of via het uithangen van QR-codes. Dus we kunnen ook heel laagdrempelig ervoor zorgen dat er punten kunnen worden gespaard, zowel voor pashouders als voor organisaties, zo makkelijk mogelijk toe te passen. Die punten worden natuurlijk allemaal achterliggend verzameld, zodat die met een digitale portefeuille opnieuw kunnen omgeruild worden voor interessante voordelen. Dat kan gaan van drinkflessen, gadgets bijvoorbeeld, zoals hier een drinkfles, gratis tickets, maar ook warme maaltijden in dienstencentra, zwemmen, gratis zwemmen in zwembaden. Dus we zorgen er wel voor dat er een mooie mix is tussen beleven en krijgen. En dat er ook aandacht is voor de doelgroep mensen in armoede. Hè. Iedereen kan een Uitpas kopen. Iedereen kan punten sparen en omruilen. Maar enkel mensen in armoede krijgen dan ook die korting aan de kassa. En we zorgen dus er ook voor dat er bij die voordelen, waar dat ook mensen in armoede natuurlijk punten voor kunnen sparen, ook wel een paar zaken zitten die extra voordelen kunnen bieden voor de doelgroep. Daarnaast is er dus ook een marketing- en communicatieaspect aan Uitpas. Uitpas is een initiatief van Public en onder Public zit ook de Uitdatabank. Die is voor jullie misschien ook bekend. En Uitpas en Uitdatabank zijn samen met alle infrastructuren die door Public zijn ontwikkeld aan elkaar gelinkt. En hier zien we een agenda van een lokaal bestuur die ook met Uitpas aan de slag ging. Dit is een agenda van Gent. En jullie zien ook dat alle uitpasinformatie meegenomen kan worden. En dat er ook wordt ingezet op uit- en uitpaskrantjes, waar dat er ook een hele communicatiestrategie rond gebouwd wordt. Er kan dus, zoals je hier ziet, ingebed worden in bestaande vrije tijdscommunicatie, maar er kan ook heel specifieke geïntegreerd worden in wat er al bestaat. Wat er al bestaat, zie je hier in Maldegem hun stadsmagazine, maar ook specifieke uitpaskrantjes. En op die manier, door zo hard in te zetten op Uitpas als vrije tijdsmerk, brengt Uitpas als tool de pashouder en het aanbod samen. Dus het vrije tijdsaanbod dat er lokaal is, wordt zo samengebracht met de pashouder. Voilà, nog een mooie promotionele actie van Uitpas Zuidwest. En zoals ik er daarnet ook zei, is er ook heel wat participatiemateriaal natuurlijk. Al die punten die gespaard worden, die dan verder omgeruild worden, kansentarieven die opgenomen worden, worden geanonimiseerd, verwerkt in onze systemen, waardoor dat we ook kunnen gaan kijken hoe we ervoor staan welke doelgroepen bereiken we al goed, welke nog niet, waar kunnen we verder op inzetten, kunnen we ons beleid nog een beetje meer aanpassen. Dus dat valt ook allemaal heel makkelijk te monitoren via ons systeem. Maar natuurlijk werken we ook voor de doelgroep mensen in armoede. En ik heb hier een quote tussen gestoken van iemand uit Welzijnsschakel. Voor ons, de armoedeverenigingen, is Uitpas een belangrijk instrument om mensen in armoede meer toegang te geven tot cultuur en vrije tijd.
Cultuur en vrije tijd zijn een basisrecht. Het geeft ons momenten van ontspanning, een sociaal leven, laat ons deelnemen aan de maatschappij, stimuleert onze creativiteit en zorgt voor ontplooiing als mens. En bij mensen in armoede is dat niet anders. De uitpas kan op die manier een verschil maken, kan zorgen voor een dynamiek die ook aanzet tot samenwerken rond toegankelijkheid voor mensen in armoede. En zorgt op die manier dus voor kansen. En ik geloof dat die kansen zowel aan de kant zitten van mensen in armoede, dat er voor hen kansen wordt gecreëerd, maar ook kansen bij organisaties, bij lokale besturen, om samenwerkingen op te zetten. En om zo ja, de huidige manier van werken onder de loep te nemen en toch enkele drempels te gaan verlagen. En hoe kunnen wij daar dan met uitpas aan bijdragen? Daarvoor ga ik jullie een eerste belangrijke vraag stellen. Ik toon jullie vervolgens een uitpas met kansentarief en ook een uitpas zonder kansentarief. En ik vraag jullie of ik daag jullie uit om hier eventjes het verschil in te gaan zoeken. En ik zie fronsen en lachen en ik hoor nog niks en ik zie ook niks in de chat verschijnen. En dat komt inderdaad omdat jullie geen verschillen zullen vinden tussen die kaarten. Dus ik zei het daarnet al, uitpas is er voor iedereen. Iedereen kan een uitpas kopen, want je kan er punten mee sparen en omruilen. En enkele mensen in armoede krijgen korting aan de kassa. Of bij inschrijving online kan ook. Maar je ziet het niet aan de kaart. En dat hebben we heel bewust gedaan. Dus we zetten heel hard in op zowel het communicatieve, op het omruilen van punten en het sparen van punten, als op participatie van de doelgroep mensen in armoede, omdat uitpas op die manier een niet-stigmatiserende kortingskaart is. Het heeft een drieledige functie. En zowel als je je inschrijft bij een club, of als je een punt wil sparen, of als je een voordeel wil opnemen, heb je je kaart nodig, moet je met je kaart aan de balie gaan identificeren. En ziet niemand of je eigenlijk daar bent voor je korting op te nemen als persoon in armoede. En daar willen we ook wel echt hard op blijven inzetten. Voilà. En dan is er natuurlijk een volgend aspect. Hè. Hoe wordt dat dan georganiseerd? Wij werken met een solidaire kostendeling, noemen wij dat. En dat is, hier zien jullie een soort donut met de verdeelsleutel die wij als best practice model naar voren schuiven. Dus idealiter krijgt de pashouder een korting van 80%. We zagen ook al dat dat bij Vrijuit, het voormalige Fonds Vrijtijdsparticipatie, om dezelfde korting gaat. Dus wij proberen dat bovenlokaal zoveel mogelijk op elkaar af te stemmen. De organisator geeft een korting van 40%, maar krijgt ook nog wel 40% terugbetaald van de lokale overheid. En op die manier proberen wij een gedragen verhaal te creëren waarbij de organisator ook een engagement aangaat, zich wil inzetten voor een maatschappelijke visie. Het op die manier ja, een soort gedragen, door alle drie de partijen een gedragen verhaal wordt voor iedereen. De afbakening van de doelgroep mensen in armoede. Ik praat daar heel veel over. Doelgroep mensen in armoede. Hoe wordt die afbakening nu precies gevormd? Wij werken inderdaad met opnieuw een soort van best practice model, waarbij dat wij lokale overheden een voorstel doen. Toch sterk aanraden om ook te gaan werken met die verhoogde tegemoetkoming, schuldbemiddeling en leefloon. En dat is ook, zoals bij Rap op Stapkantoren, ongeveer dezelfde doelgroep. Let wel, het zijn best practice modellen, hè, zowel die verdeelsleutel, die 20%, 40%, 40%, als de afbakening van de doelgroep mensen in armoede, blijven in die end lokale keuzes. Wij stimuleren zoveel mogelijk om dat gelijk te trekken, zodat er geen ongelijkheid ontstaat tussen verschillende steden en gemeenten. En dat het ook voor de doelgroep mensen in armoede ook duidelijk blijft wanneer er wanneer en waar er hoeveel moet worden betaald. Maar het blijft wel dat de lokale autonomie van de besturen blijft bestaan. Dus er kunnen lokaal ook wel lichte afwijkingen op bestaan. Wat ik ook nog graag even meegeven.
Nu, zo'n systeem van kansentarief toekennen, dat past natuurlijk in een breder kader rond ja, werkgroepen toeleiding. Dus wij starten ook werkgroepen op met startende uitpasgemeenten om effectief op die toeleiding te gaan samenwerken. En wat is zo'n werkgroep toeleiding ideaal? Een samenwerking tussen alle vrije tijdsdiensten van het lokaal bestuur, armoedeorganisaties en liefst ook de doelgroep zelf zoveel mogelijk bij betrekken. Dus eigenlijk met alle betrokkenen in het project een samenwerkingsverband op te zetten om... Ja, op heel veel. Hè. Wij halen de financiële drempel weg met uitpas en ook voor een stuk de communicatiedrempel, ook heel belangrijk. Om ervoor te zorgen dat uitpas toch bekendheid krijgt. Maar er zijn nog heel veel drempels die verder kunnen aangepakt worden. Daarom adviseren wij ook idealiter om die werkgroep toeleiding in de schoot te laten ontstaan van het lokaal netwerk vrije tijdsparticipatie. Bart heeft daarnet heel goed uiteengezet wat de voordelen zijn van zo'n lokaal netwerk, wat je er allemaal mee kan bereiken. Als een lokaal netwerk al bestaat, dan denk ik dat het ideaal is om uitpas in dat lokaal netwerk te laten ontkiemen. En in te bedden in die bestaande en al vruchtbare samenwerkingen. Wij adviseren ook elk lokaal bestuur die van start wilt gaan met uitpas, om als het nog niet bestaat, om tegelijkertijd ook te investeren in zo'n lokaal netwerk vrije tijdsparticipatie. Het is al een heel vruchtbare samenwerking gebleken, ook in de praktijk. En ik denk dat uitpas een ideale tool kan zijn om heel praktisch... Met de doelgroep en met de drempels aan de slag te gaan, maar dat er ook wel een gedragenheid nodig is. En ik heb ook een aantal, jullie kijken ook naar een aantal fijne voorbeelden, zowel uit Leuven als uit Zuidwest, op de Grote Markt in Kortrijk volgens mij. En dat is ook met uitpas kan je heel drempelverlagend gaan werken en naar mensen toe gaan en outreachend werken. Het is heel grappig, vind ik, Bart, dat je daarnet ook een bakfiets toonde, maar het toont ook wel dat het blijkbaar werkt. Hè. In de praktijk zien wij dat ook, dat als je naar bepaalde wijken toe gaat, naar bepaalde mensen toe gaat en niet altijd maar verwacht dat de mensen naar jou toe komen, dat ook heel hard werkt. Face-to-face en praten met de mensen, het contact leggen, gesprek aangaan blijft heel belangrijk. Ook baliewerk blijft ontzettend belangrijk, merken wij ook. Dus uitpas integreren in een rap-op-stapkantoor lijkt mij ook een ideale brug om te bouwen. Voilà, en dan moest ik ook nog even denken, Bart, toen je daar juist zei van in moeilijk bereikbare groepen bestaan niet, hè, maar wel moeilijk bereikbare organisaties. En dan denk ik dat de werkgroep toeleiding of een lokaal netwerk vrije tijdsparticipatie daar de ideale katalysator voor is om die gedeelde engagementen te gaan samengooien en de samenwerking aan te gaan. Wij horen dat ook heel vaak, dat sinds dat er gestart is met uitpas, bijvoorbeeld dat alle vrije tijdsdiensten veel sterker zijn gaan samenwerken. Niet alleen rond het thema, dat start wel met het thema participatie van mensen in armoede, maar dat ze de weg naar elkaar sowieso veel sneller vinden, ook naar armoedeorganisaties. Het heeft een katalyserend effect op die gedeelde engagementen. Dat is wel heel fijn. Voilà, en dat is ook een mooie quote. Hè. Om te kaarten moet je met vier zijn. Zowel mensen in armoede, armoedeverenigingen, maar ook het verenigingsleven zelf en de lokale besturen hebben in dit verhaal een belangrijke rol. En die ideale vorm van toeleiding is een weg die door alle betrokken partijen voor een deeltje wordt afgelegd. Het vraagt wel wat inspanningen en het kan soms een traag proces zijn, maar er is geen andere weg. Voilà. En dan denk ik dat ik aan het einde gekomen ben van mijn presentatie rond uitpas. Nu, wat ik nog eventjes wou benadrukken, is waarvoor kan je dan eigenlijk bij publiek terecht? Uitpas is een
initiatief van Public. En wij begeleiden vanuit Public jullie traject van A tot Z. Mochten jullie willen starten met Uitpas, dan krijg je een persoonlijke partner, medewerker, dus een van mijzelf of een van mijn collega's die je persoonlijk zal begeleiden. Zowel bij het invullen van een aanvraagdossier of een toetredingsformulier tot een bestaande regio, want dat kan ook tot aan de lancering en zelfs daarna proberen we je zo goed als mogelijk persoonlijk begeleiden. Maar wij organiseren ook infosessies. Je ziet er hier een aantal al prijken. Infosessies, opleidingen, we maken toolkits en proberen zo hard in te zetten op kennisdeling. Zowel praktisch-technisch in onze systemen als inspirerend en meer verdiepend. We gaan daar ook vaak samenwerkingen aan met andere organisaties. Zoals ook Karin, jij hebt ook al komen spreken op ons laatste publiek forum. En Bart en Ben van Demos komen ook vaak aanschuiven. Dus we proberen ook onze krachten te bundelen met andere organisaties. En bieden de infosessies die we aanbieden is zowel voor startende gemeenten, geïnteresseerde gemeenten, als voor ervaren uitpasrotten. Daarnaast proberen we ook een netwerk op te zetten tussen alle uitpassteden en gemeenten, om alle kennis die al bestaat. We bestaan dit jaar met Uitpas 10 jaar. Het is heel mooi om 100 gemeenten mooie ronde cijfers allemaal samen. Dus die kennis die er al bestaat, proberen we natuurlijk te bundelen en te delen. Je start niet helemaal van nul, natuurlijk. Ziezo. Als er nog vragen zijn, dan kunnen jullie mij ook altijd contacteren. Ik zal deze slides ook nog bezorgen, zodat jullie die ook allemaal nog zullen krijgen. Oké, dank u wel, Helene, maar ook dank u wel, Karin, en dank u wel, Bart. Ik ga nog met jullie samenwerken, want een van mijn taken als moderator is ook om te zien dat de sprekers niet over hun tijd gaan, hè, en dat ze moeten afronden. Ik heb dat bij deze vandaag niet moeten doen. Hè. Jullie hebben allemaal heel mooi binnen jullie, zijn allemaal heel mooi binnen jullie tijd gebleven. En is er nu nog tijd ook om vragen te stellen. En in de chat zijn er een aantal vragen al gekomen. Er is een vraag voor Rap op Stap. Of dat er een subsidie is voor personeel van Rap op Stap kantoren. Karin, dit is een vraag voor jou natuurlijk. Ja, of er subsidies zijn voor personeel. Wel, 120 Rap op Stap kantoren en ze zijn onder te verdelen in 3 verschillende modellen. Dus je hebt het oorspronkelijke model Horizon VZ2, die baatte 11 kantoren uit in Limburg, maar dat is via een LDE-subsidie, dus sociaal tewerkstellingsproject, waarvoor de organisatie van verschillende hoeken subsidies krijgt. Maar dat is een heel specifiek gegeven. Mm-hmm. Dat is weer typisch Limburg om speciaal te doen. Dat is 1 model. Het tweede model zijn vrijwilligersorganisaties die puur met vrijwilligers werken en dus ook vrijwilligers te werk stellen in... Die baten het Rap op Stap kantoor uit. Maar 85% van de kantoren die zitten binnen een organisatie of een lokaal bestuur waar er een professional is die een team van vrijwilligers coacht. Okay. Er is geen subsidie, maar er is wel een subsidiemechanisme voorzien vanaf volgend jaar. Dan treedt het decreet Iedereen verdient vakantie in werking. Dan is er een kleine financiële tegemoetkoming voor kantoren die voldoen aan een aantal criteria. Maar dat zijn ook geen grote bedragen. Hè. Er is nog geen bedrag bekendgemaakt. Dat zal ergens rond de €2000 per jaar zijn. Oké, dank u wel voor dat volledige antwoord, Karin. En dan is er nog een vraag rond de toegang tot Rap op Stap kantoren. En iemand vraagt zich af of de uitpas kan gebruikt worden als toegangsticket. Nu, Helene heeft daar misschien al zelf al een stukje het antwoord op gegeven. We hebben geen verschillen gevonden tussen de beide passen. Dus ik vermoed, de toegangscriteria zijn misschien wel gelijklopend. Maar het zal niet op een uitpas af te lezen zijn. Ik weet niet, Helene of Karin, of dat jullie daar iets kunnen op zeggen op de link tussen jullie beide organisaties en de toegang, of dat jullie dat
elkaar naar elkaar doorverwijzen of zoiets? Allee, ik heb er geen idee van. Zeg eens. Helene? Ja, eerst en vooral, je kan inderdaad aan de buitenkant van een uitpas niet zien dat iemand recht heeft op het kansentarief. Maar natuurlijk wel, op het moment dat de uitpas wordt ingelezen, kan de baliemedewerker wel checken of iemand er recht op heeft. En idealiter, of in een hele mooie samenwerkingsverband, kan uitpas inderdaad gebruikt worden of gekocht worden in een rap-op-stap-kantoor. Het zou mooi zijn, ik denk niet dat het per se overal kan. Maar er zijn wel gemeenten die ervoor kiezen om van een rap-op-stap-kantoor een verkoopspunt van uitpassen te maken. Waarom is dat handig? Ja, omdat de doelgroep heel vaak, als er al een rap-op-stap-kantoor bestaat, de weg al gevonden heeft naar dat kantoor. Die medewerkers daar al kent. En ja, op die manier, rap-op-stap, geeft korting tot daguitstappen, vakanties. Maar uitstap kan ook lokale verenigingsleven toegankelijk maken. Dus het is heel handig om de link te leggen, maar het is niet één op één, natuurlijk. Voilà, Karine, heb jij mij nog aan te vullen op dat punt? Nee, zeker niet. Ja, ik kan daarover blijven vertellen, natuurlijk. Ja. Maar... De uitpas, de meest ideale situatie is dat als er een uitpas is, dat het rap-op-stapkantoor ook een uitgiftepunt is. Ja. En zo niet, zoals het nu ook heel vaak gebeurt, is dat naast een klever van de mutualiteit ook de uitpas wordt aanvaard als bewijsje dat je recht hebt op de sociale tarieven. Oké, dat is duidelijk. Dank u wel. Nu... Als we over de uitpas bezig zijn, Helene, je hebt een heel mooi kaartje getoond waar de 100 locaties waren. Je hebt ook gezegd, de uitpas is een Vlaams instrument. Ik heb een rood bolletje gezien, bijna in Brussel. Maar de vraag is dus, van, is er ook een uitpas in Brussel? Ja. Ja, uitpas is ook actief in Brussel, maar heeft hier een iets andere naam. Ik zeg hier, want ik spreek vanuit Brussel. En namelijk Passepartout. En dat zit helemaal op dezelfde systemen. Dat is eigenlijk is Passepartout ook een uitpas, maar heeft een iets andere naam vanwege de tweetalige context in Brussel. Maar op die manier is uitpas hier zeker ook actief. Met een Passepartout kan je ook overal in Vlaanderen en Brussel punten sparen en omruilen. Dus voor de rest is het eigenlijk exact hetzelfde systeem. Oké. Allemaal heel heldere antwoorden, denk ik. Ik heb nog even gespiekt in de chat en ik heb hier geen extra vragen meer zien opduiken. Dus ik zou zeggen, ja, er is een Bart. Jij wou nog iets zeggen? Ik wou nog even toevoegen. Daarstraks was ook een beetje de vraag van financiering van een rap-op-stapkantoor enzovoort. Wat ik misschien wat minder heb benadrukt in mijn slides, omdat ik dacht van ik wil niet een te technisch verhaal maken, maar voor die lokale netwerken, vrijheidsparticipatie, dat is een maatregel in het Vlaamse decreet ook, hè, waar dat je ook middelen mee kunt aanvragen. Dat wordt per gemeente is dat een ander bedrag. En die bedragen worden gebaseerd op het aantal mensen met een RMI, het leefloon. Hè. En mensen met een verhoogde tegemoetkoming, dat wordt gewogen en op basis daarvan wordt een bedrag toegekend aan gemeenten. Hè. Dat is niet gigantisch veel, maar dat gaat toch vaak over een paar duizend euro die je kan besteden, onder andere aan het lanceren van een uitpas. Hè. En met name dan de kortingen die je geeft met een uitpas, kan je vanuit die middelen die Vlaanderen dan geeft voor die lokale netwerken vrijheidsparticipatie ook financieren. Hè. Als gemeente moet je ook een stuk toeleggen erop. En met wat je toelicht, kan je ook andere acties doen. Andere acties ook financieren. Met wat je van Vlaanderen krijgt, moet rechtstreeks naar de doelgroep gaan. Maar met wat je toelicht, kan je bijvoorbeeld ook zeggen van... Goed, we gaan ook een stukje daarvan investeren in een rap-op-stapkantoor. Ik weet niet of dat al gebeurd is. Karin weet dat misschien. Maar dat kan in principe. Met wat je toelegt. Laat dat wel duidelijk zijn. Dus wat Vlaanderen geeft, moet rechtstreeks naar kortingen gaan of naar tegemoetkomingen gaan, zoals de kosten van een voetbalclub, niet alleen de inschrijvingsgelden, maar ook, dat kunnen ook de sportschoenen zijn. Hè? De aankoop van sportschoenen, ja.
Oké, dank u Bart voor die extra toelichting. Nu als uitsmijter misschien nog een laatste vraag die nog in de chat verschenen is rond de uitpas. Is die ook geldig buiten de gemeente? Dus is bijvoorbeeld de uitpas van Gent ook bruikbaar in Brugge, om het zo maar te zeggen? Helene? Een goede vraag, want ik heb dat inderdaad niet specifiek uitgelegd. Maar je kan dus met je uitpas overal in Vlaanderen en Brussel punten sparen en omruilen. Dus je kan je uitpas kopen in Oostende, punten sparen in Brussel en die gaan omruilen in Hasselt op één dag tijd, als je dat wilt. Maar het, het opnemen van een korting kan enkel in de eigen gemeente. Dus als je een uitpas aan kansentarief wilt kopen, dan koop je die in je eigen gemeente en dan kan die korting ook enkel in de eigen gemeente opnemen. Je kan je uitpas verder ook wel blijven gebruiken om punten te sparen en om te ruilen over heel Vlaanderen en Brussel. Maar het kortingsverhaal is een lokaal verhaal. Oké, ook dat is een helder antwoord. Ja, Bart, jij wil nog iets zeggen? Helene, toch sorry. Ja. Nee, ik leer ook bij. Hè. Maar was het ook niet zo dat je soms als gemeente samenwerken rond één... Ja. Klopt. We hebben natuurlijk, en we zetten daar ook hard op in, zetten we ook in op uitpasregio's. Dus ondertussen we hebben 100 steden en gemeenten. Maar ik denk dat die zich bevinden in een 18-tal regio's of zo. Omdat die regio's ook steeds meer aan het uitbreiden zijn. Dus je kan met een aantal gemeenten samen beslissen van oké, wij gaan samenwerken. Dan gaat het kansentarief wel over de volledige regio. Dus ik denk aan Uitpas Kempen. Die heeft ondertussen 5 gemeenten aangesloten. Binnen die 5 gemeenten kan je dat wel met je uitpas terecht. Hetzelfde in uitpasregio Gent. Dus binnen een specifieke uitpasregio van samenwerkende gemeenten kan je inderdaad wel je korting opnemen. Maar je kan niet in Oostende, als je in Oostende woont en je koopt een uitpas Oostende, kan je geen korting krijgen in uitpas Hasselt op dit moment. Ja. Klopt. Oké, dank u wel. Ik denk dat het een mooie boodschap is om af te ronden, namelijk de samenwerkingsboodschap. Gemeenten die samenwerken om de uitpas uit te rollen, maar ook de rap op stap, de uitpas en de demossen van deze wereld, die sowieso al samenwerken en dat vanavond ook nog een keer tonen. Rest mij nog een klein beetje reclame te maken voor onze prijs armoede uitsluiten op 9 juni. Jullie kunnen daarvoor altijd nog inschrijven en ook om reclame te maken op de volgende webinar op woensdag van 22 juni. Daar gaan we vooral dan stilstaan bij de laureaten van de prijsarmoede uitsluiten, dus het recht op ontspanning, wat dat betekent voor mensen in armoedesituaties, ontspanning. We gaan ook die mensen... de deelnemers zelf ook aan het woord laten. We hebben nu een aantal citaten gezien van wat het betekent voor mensen, maar dan gaan de mensen het ook zelf kunnen vertellen. Ik wens jullie een heel fijn verlengd weekend, want het is ook de vooravond van het verlengde weekend van onze Heremelvaart. Dus ik wens jullie wel wat beter weer dan vandaag. En bedankt om naar ons te luisteren en hopelijk op een of ander cultureel of andere vrije tijdsevent dat we elkaar nog eens ontmoeten. Bedankt voor de interesse en fijne avond nog.